wist ik even net wat ik zeg. Daarom een beer op Schiermonnikoog zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Gepkes avontuur. Wat een kostenaasje wie dat juster, hè? Doet Gepke in de boetersgoedwinkel berenlaan aangaan en een auto samen inrieden wie op een gemeene pop. Hier de pop roepen. Maar hij kon niet brekken, want poppen en beren hebben geen bonken. Daar gaat ook de winkel bellen. Jongens, meer zullen de dwatten genieten. Wij moeten erbij wezen. Erbij wezen. Roepen de poppen en beren no luid. Ja, misschien is er nou iemand die us haven vol. Gepke in dek maar mij. Iemand die mij haven wil, Fluistert ze zuntjes. maar ik wil mezelf van hier. Van Beer Boeloe. Op dat stuit rennen de meesten al drok praten door de winkel. Zo heet die. De raceauto's. Mag ik die? Oh, Beppe, zo is een leuke beestje. Overal hingen borden met aanbiedings erop. Het kan net op. En zeg nou eens, waar hebben we daar? Goh, Willem, wat aardig, hè? Viel die gewoon met een ben. Nou, Master Sjen, daar is de poppen en de beren. Ja, doet vanzelfs. Maar de trein die leden. Nee, Willem, dat wist zelfs ik wel. Wij bidden je net voor u zelfs, maar om Beer Boeloe zijn teddybeer kwijt is. En nou kan die arme jongen net sliepen. Wij zoen Sjen als er ik wat voor hem bij zit. Daar liggen de poppen en de beren. Ja. Dat is weer. En de poppen en beren hoop je alle jaar dat ze jongen worden en dat Immen ze meeneemt. Gepke zwaait om het leven naar omke Willem en Moike doet. Hier zit ik. Hier zit ik. Hier zit ik. Heerken Willem, die beer daar, die liet het krekt op Beer Boeloe zijn oude teddybeer. Oh, dat zou een bak wezen. En als ze hem oppakt, zei ze... Ja, Willem, deze nemen wij. Goh, het is haast dezelfde soort, zei ze. Tja, nou dat zal Beer Boeloe mooi vinden, doet. En wat denkst? Zou Beer Boeloe dat mooi vinden? Maar dat is Gepke. Mijn eigen lieve Gepke. Joh, wat vind Hij ik dit denkt dat het mooi, zijn Gepke. eigen oude beer is, Willem. Lieve schat. Is dat aardig? Ja, wees Ik ga doet. niet zo mis. Soes de trin er net van in de eren krijgen. Oh, Gepke. Ja. En voorast lekker sliepen.